Welkom terug en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe bierreview hier bij Bier met Menno. Vandaag is het alweer tijd voor een nieuwe bierreview hier bij Bier met Menno. We gaan vandaag, en heb ik nog niet gereviewd die brouwerij, hij komt uit Breda. Frontaal. Wij gaan de Sobrero Barrel Age. Het is een triple gebrouwen op, hij heeft op 9 maanden in tequila vaten gezeten. En dit is hem. 8,5%. Triple dus. Op de tequila vaten. 9 maanden. Dit bier krijgt op Untappd een 3,40 gemiddeld, zag ik. Voordat ik deze video opnam. En ze zijn in 2000. Wat was dat? 2015 begonnen met brouwen, zag ik in Breda. En we gaan kijken wat. Wat hij gaat doen. Ik ga hem openmaken en ik ga hem inschenken. Gewoon, ik pak het glas erbij. Daar staat het glas. En we gaan hem gewoon weer openmaken. Kijk, hij gaat er al een beetje uit. Ik weet niet of je het ziet. Ik kan je net niet zien op de camera. Maar goed, het gaat allemaal goed. Ik heb hem lekker koud gezet. Het is een triple. Hij komt er al een beetje uit. Sis. En we gaan hem gewoon inschenken. Hij sist lekker in het glas al. De schuimkraag sist nog een beetje door. Dat zal een triple dus, ja. Ik ben benieuwd. We gaan kleur, geur en smaak weer beleven zoals altijd en beoordelen. Schuimkraag wit. Een zachte schuimkraag. Hij is niet dik. Kleur van het bier zelf is geel. Lichtelijk donkergeel. Ik weet niet of jullie het kunnen zien op de camera. Licht donkergeel. En één vinger schuimkraag al. Maar goed, we gaan naar de neus. Limoen. Tequila komt ook wel goed in de neus terug. Tequila. Beetje klein munt, een beetje muntachtig, maar tequila komt, ja, tequila ruik ik al. Ik ben benieuwd, we gaan hem gewoon proeven. Ik zeg, cheers. Wow, tequila komt terug. Tequila, wow. Ik heb lang geen tequila gedronken, maar nu weet ik precies weer hoe het proeft. Limoen. Subtiel bitter. Subtiel. Munt komt ook niet heel sterk terug, maar ik proef het een klein beetje. Tequila en limoen komen echt de overhand. In dit bier. Schuimkraag is inmiddels weg. Ik ga hem nog een klein beetje inschenken. Blikje is helemaal leeg. Zo, maar die tequila komt wel terug. Voor een triple. Ja, tequila is echt de boventoon van dit bier. Klopt ook, want hij heeft op tequila vaten gerijpt. Of gerijpt, ja. Klein zuurtje ook in het bier. In de afdronk. Klein. Heel nihil. Ja. Acht komma vijf proef ik wel. We gaan hem een cijfer geven. Van frontaal. De Sombrero Barrel Aged met tequila vooral erin, vind ik. Ik heb een beetje gevoel een beetje meer tequila drink dan bier, maar goed. Een cijfer voor dit bier. Ik vind hem iets te veel tequila. Ik denk ik ga hem een
7 geven. 6,5, 7. Voor frontaal. De Sombrero Barrel Age versie. Of versie. Ja, gewoon de versie. En 6,5, 7. Als ik moet kiezen, dan doe ik een 6,5. Voor mij iets te veel tequila. Had ik kunnen verwachten misschien, omdat het er ook op staat. En ik wist dat het erin zou zitten toen ik hem kocht. En ja, we gaan hem hierbij afsluiten, deze review, hier bij Bieb & Menno. Ik zou zeggen, als jullie hem wel hebben geproefd, laat even weten in de comments of hoe jullie hem vonden dan. En ben ik benieuwd naar. En dan ga ik ook hier in de omschrijving mijn social media zetten. Van Facebook, Instagram, Untappd. En dan zie ik jullie gewoon weer bij de volgende review. Like, abonneer en deel deze video. Want dat zou ik fijn vinden. We gaan lekker in de abonnees. Boven de 100-tal. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden hier bij Bieb & Menno. En dan zie ik jullie gewoon weer bij de volgende review. Zoals altijd. Wat zeg ik dan? Ik zeg proost.